En dat is gekomen omdat het in die krant stond. Hier kwam een jongen naar binnen. Die zei tegen onze Jan, hier heb je een aansteker, kun je het andere oog ook even verbranden. Ja. Daar zit mijn zoon, wat waar is. Ik hoop niet veel, maar ik hoop dat God hun straft. En daar zal ik voor bidden. En daar moet ook voor gebeden worden. Daar wordt voor gebeden. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między... Ja, das ist wahr. Das haben wir gesehen beim Beten vor der Mutter Gottes, vor der Statue. Auf einmal hat sich wieder Blut gebildet im Auge der Mutter Gottes und als Zeichen, dass das wahr ist, dass sie lebendig bei uns ist, kam auf einmal so ein schöner, herrlicher Rosenduft. Haben wir alles haben wir. Ja, wat heeft er gebeurd? Iets hadden bij mij voor en dan hoorden we knallen en zijn we hierheen gerend en toen hadden ze eruit gegooid. Ja, en van tevoren hadden ze hem bespoten. Er is van de politie 3 of 4 keer hier geweest. En wie heeft dat gedaan volgens u? Ja. Ik kan niks zeggen, want dan gooien ze mij dadelijk ook eruit. En... Wat er ook gebeurd is, laat ze met rust. Dat verlang ik ook. Je weet zelf wat voor meningen ik heb. En daar blijf ik ook bij. Ik geloof er niet in. Maar laat de mensen met rust. Laat ze geworden. Afhuit. Was hoffen Sie, dass jetzt passiert? Muss mit die Haare kommen. Ich wünsche so von meinem Herz muss die Haare kommen. Schon wieder die Haare kommen. Von der Kleinen. Nu krijgt ze weer haren. Ja, ist... Ik bid. Ja, ich auch gebeten. Ja, ich auch immer bitten. Ik bid voor haar. Vanavond. Voor Maria. Zo gauw als ze begint te huilen vanavond, dan bid ik voor haar. Dankeschön. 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 Ja. Goed, ik bid het. Het gaat al een paar dagen zo door. Wat vindt u er nou van? Nog een hele hoop gezegd, echt toch? Niks. Echt niks. Ik kan weer terugkomen met mijn tanden. Ik ging er naartoe met een idee van, nou, ik wil die poppenkast zien. Snap je? En ik kom er en het is koud en vreemd. En misschien is het niet echt, maar het idee, denk de mensen, de hele stemming, alles wat je opkomt. Wat gebeurde er toen? Ik weet het niet, huilen, dat zie je. Huilen. Dat is het. De Heer is met u. Je zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is